Mooi. Ik wil graag natuurlijk wel Fries kampioen worden en vaak is het net lukt, maar Nederlands kampioen altijd erin zit. On de ambities van de vierliepers leidt het net. Doch kunnen er nog geen wedstrijden plakvinden, net sinds de coronaversoepelingen van waanzin jochentje maaien. Ook de trainer van de jonge vierliepers zocht dat ze er wel weer nog te hebben. Ze missen de wedstrijden, want mijn trainingen bouwt naar een wedstrijd daar. En een wedstrijd die mist nou. Dus ja, de mag de jeugd wel gemotiveerd houden. Maar we gaan een hele leuke ploegjeugd. En ik ben ook heel blij met zijn eerste training dat we al zijn grote ploeg gaan. Dus die houdt ik wel aan hoe enthousiast dat ze binnen om weer hier te wezen. De Joodijske coronamaatregels hebben een soort invloed op de sport. Want als de behinnende regels er net wien, hier de komende weken de heel oors uitzoen voor de club. Maar dan neemt de hand gewoon krijg maar als het hut erin bent. Yes? Normaal gesproken waren we al van start gegaan afgelopen zaterdag. En komende zaterdag, Pinksterweekend, zouden we hier dus de hele zaterdag wedstrijden hebben. 's Morgens de jeugd, 's middags derde en tweede klas. En 's avonds de eerste klas, de Ilke Scherjon Memorial. Maar ja, dat kan helaas dus niet doorgaan. Normaal sprutsen zwaargen de wedstrijden in de vierliepbraad voor genoeg uitdaging voor de vierliepers. Maar omdat hij er op dit stuit nog net binnen, ziet de trainer van de Burgermer Vierliepclub op hem oren wijzen om de band motiveren te houden. Er zijn wel periodities die nog wel spelen natuurlijk. Want toen maak je wel wedstrijden binnen de club dan. Dus ja, we gaan altijd voor de clubkampioenschappen, maar ik had het idee om dat iets frequenter te doen, iets wat vaker. Dan kunnen we misschien de derde wat meer motiveren. En om toch het wedstrijdelement echt een beetje wat erbij te brengen. De volgende versoepelingen van de coronamaatregels zullen op zijn betiert 9 juni trofeerd worden. Al is er nog een soort onzeker. We worden ervaringsdeskundigen. Hè? Vorig jaar zijn we pas in juli begonnen. Het is nu even de vraag hoe zich dat nu gaat ontwikkelen. Ik ben er nog bang voor dat 9 juni ook nog vroeg is hoor. Dat er echt weer in competitie gesprongen mag worden. Voor de komende weken moeten de vierliepers het eerst nog steeds alleenig dwaan met trainingen. Al had dat ze er nog dwaanden. We hadden de warming-up, dan gingen we bij de Lietse pijltjes wat. Dan gingen we in de peel klimmen en dan vaak uitwetter.